Nou, best gaan, Kees. Dat ging mooi vlot. We zijn aangekomen in het stoffige Wakel. Waar is hij? Hoppatee. Ja, hij is aan hoor. Point of view met een dikke DAF. Hele goedemorgen. Het is voor mij een thuiswedstrijd. We staan lekker in de buurt. Tuitje Hoorn. Angelo, vandaag gaan we een dagje met jou mee. Goedemorgen. Goedemorgen Martijn. Morgen. Wat gaan we doen? We gaan een vrachtje lelies brengen naar Brabant. Ja. En ja, daar gaan ze de grond weer in. Zodat we van de herfst weer een hoop lelies kunnen rijden. Kijk, dat is mooi. Dat is positief. Ik heb net al een klein beetje tekst en uitleg gekregen. We gaan het ook eventjes laten zien. Want ze zijn al ontsmet, daarom heb ik mijn handschoenen ook aan. Dat is, hoe noem je dit ook alweer? Lelies schubben. Schubben. Nou ja, Kees Stoop, die is van dit bedrijf. Die heeft net al wat uitgelegd. Gaan we zo meteen ook aan jullie even uitleggen, want het is nog een heel proces. Duurt heel lang voordat je eigenlijk een lelie hebt. Dat gaan we allemaal laten zien. We gaan zo over de wagen laden. Dat klopt. Je hebt een zeilencombi, DAF, Schamel. Ja. Gaan we ook alles over zien en meekrijgen en vertellen. Dus we gaan hem nu opengooien, dan gaan we hem laden en dan Gaan we een dikke rit maken, denk ik. dik toeren, ja. Gas geven. Mooi. We gaan beginnen. Hoeveel kisten ga je laden? 46. 46. Ja. Mooi. We kunnen totaal 60 hebben. 60. En waarom niet 60? Wordt die een beetje zwaar? Dat ook. En ja, op dit moment zijn er maar 46 kisten die. Oh, heb je die maar kant op. 46. Ja. Oké. En we gaan ook zo meteen even Kees vragen waarom hij dan daar helemaal die bollen plant. Want ik zie hier allemaal weiland. Ja, dit is allemaal sla en zo wat hier Oh, staat. sla. En aardappels. Dat slaan we Pootgoed. over vandaag. Veel te gezond zeker op de maanden. Nee hoor, dat vind ik ook lekker. Op een hamburger. Ja, dat dacht ik wel. Aan het werk Martijn, kom op. Hatsé. Nou Angelo, net ging Kees hartstikke snel. Toen waren wij niet helemaal... Hij gaat sowieso met een lekker gangetje, dus daar moeten we even goed opletten. En Kees is al begonnen met de hanger. Maar wat er net ook gebeurde, dat zal ik nu even uitleggen. Omdat de kisten er precies in passen, want wat zijn de maten nou? 1,20 bij 1,50 breed. En je hebt maar 7,5 meter laadbakvloer. Dus dan moet je eigenlijk zo strak mogelijk laden. Ja. Maar je zit ook met de bevestiging van je zeil, zeg maar. Dus ja, Ja, en met de achterkant, die hebt net ook een haakje om het zo maar te zeggen. Waar de zeilen weer in komen. Dus Kees die zet zo meteen eerst achter dat haakje, die hoek, zet hij een kist neer. Dan kan hij die andere erin zetten. Zou hij hem eventueel nog een stukje naar voren kunnen halen. Want er zit wel een klein beetje ruimte. Maar het is niet zo dat alle kisten achter elkaar neergezet kunnen worden. Want dan is het op het eind weer te krap. Kijk. Dit bedoel ik dus. keurig. Gaat hij net achter het randje. Kijk. En dan kan die ene laatste kist kan er dus mooi tussen. Nou, Kees is lekker bezig. Ja. We gaan, als deze kist erin staat, gaan we even een afbinden. spanbandje eromheen gooien. Hoeveel doe je dat? Hoeveel spanbandjes Ja? over deze? Gewoon, of elke slag zeg maar eentje. Oké, super. Dit zijn dan kunnen we mooi hele even- lichte kisten, dus dat gaat makkelijk. Perfecto, dat gaan we ook doen. Vastbinden, zeiltjes weer dichtmaken. En dan gaan we nog even uitleggen hoe het zit met die bollen. Martijn, aan jou de eer. Gooi jij ze er maar alvast overheen. Ja? Begin jij maar alvast. Hoppatee, ja hoor, tuurlijk. Het ziet er keurig uit. Angelo is hem aan de andere kant al vastbinden. Volgende kist. Volgende. Mooi. Daar gaan we weer. Auw. Heb je hem? Keurig chauffeur. Nou, best gaan Kees. Dit ging mooi vlot. Deze die gaan we even afbinden. Zeiltjes allemaal dicht. Mooi toeren En Angelo. gassen. Juist hem. DAF. Mooi. Ik sta hier met Kees dus voor een kist met een complete bol die dus klaar is voor de consument of die wordt opnieuw geschubt. Daar komen dus de schubben vanaf die ook in de auto van Angelo zal liggen. Dit gaat dus weer de grond in. Daar komt dus weer opnieuw een bol uit die dus gaat op de breuk, gaat die weer opnieuw groeien. Zeg ik goed? En dan komen er weer... Nou, op een breukvlak 2 tot 3 bolletjes. Ja. Bolletjes.
En die worden dan over 2 jaar weer gerooid. En na 2 jaar hebben we dus dit, deze grootte. Ja, klopt. Dat worden dus weer opnieuw bolletjes. En dan gaan ze weer de grond uit, omdat ze dan wat wijder worden opgezet, dat ze weer meer ruimte hebben om te kunnen groeien. Dus dit is dus 2 jaar van die schubben af. Dan na een jaar heb je zo'n grote bol. Dan wordt het dus of een plant, of ze worden dus weer opnieuw geschubt. Dus dat is tof. Dus er zit dus een heel proces aan een lelie. Dus het duurt gewoon 3 jaar voordat je het hebt en dan begint het weer opnieuw. Dus je moet 3 jaar lang vooruit werken. Ja, vooruitkijken. Ja. Klopt. En dat hele systeem. En wat is nou de reden? Want ik zie hier allemaal weilanden om ons heen en dan plant je het in Brabant. Ja, nou, we hebben hier kleigrond en dat valt met de rooi in de herfst niet mee. Nee. Dat gaat te zwaar. Dus we moeten op het zandgrond. En in Brabant, Limburg, Drenthe staan ze ook wel. Dan heb je verse grond. Ja. En het is daar een paar graden warmer. En dan geeft de bol meer inhoud. Dus Groeit sneller. het groeit sneller. Ja. Betere kwaliteit. Interessant. Ja, en dan heeft Angelo weer een mooi ritje. Precies. Nou, leuk Kees. Bedankt voor de uitleg. Dan weten we ook wat meer over de lelie. Dan gaan we dat zometeen het volgende proces doen. De schubben in de grond. Ja, En dan naar mijn zoon toe. ja, naar je zoon. Ja, leuk. Top. Nou, bedankt Ja. voor de uitleg en voor het laden. Goeie reis. Dankjewel. Freek. Nou, we zijn lekker aan het toeren in de polder. In onze eigen omgeving vind ik altijd wel leuker. Ik heb weinig ritjes eigenlijk in Noord-Holland voor mezelf. Of in ieder geval als ik zelf aan het werk ben. Dus als ik dan hier in de buurt ben, vind ik altijd leuk. En vooral met de vrachtwagen. Dus, maar ja, jij komt ook echt uit Warmhuizen, Tuitje hoor, Warmhuizen. Dit zijn echt mijn, hoe zeg je dat? Mijn roots liggen Ja. hier al. Doe je mondmasker op? Het is stuif hier. We zijn aangekomen in het stoffige Wakel. Angelo die dacht ook dat hij hem erop draaide. Nou, we zouden nog wel eens vast kunnen staan. Maar het is eerst een beetje heel mul en daarna is het vrij hard. Maar dat ging keurig, heel strak langs het kantje. Je ziet die sporen van die hengen nog, die gaan bijna door de sloot heen. Of er ging hier gewoon zo'n greppeltje. Dus, we gaan nu, hier staat de verrijker. De verrijker gaan we het lossen. Zeker. En dan, Gaan we lege kisten laden die verderop? nee, er moet toch die machine in? Tuurlijk. Wat anders, staan die kisten hier vol op het land? Nee, Zo die gaan de werkt het niet. plantmachine op. Oké, En na het planten gaan we... een paar lege kisten. Klopt, Wat gaan we leeg weer- is, dat nemen we mee. Ja, Helemaal goud, die verrijker kan allebei de kanten pakken. klopt ja. Dus één kant hoeven we maar open te doen. gewoon En een ze staan makkie. op nummer, zei jij. Ja. Wat betekent dat? We hebben diverse soortjes mee zeg maar. Dus de planten gaan maar kist 1 tot en met 10, bedje 1 tot en met 4. Oké, dat staat dus helemaal op volgorde Ja, in de wagen. klopt, ja. En Diverse zo planten soortjes. zij het meteen in de grond. Zo weten zij wat zij geplant hebben waar. Dat is top. Ja, niet dat ze ineens roze lelies naar Azië terwijl het wit hadden moeten zijn. Nou, dat gaan we doen dan. We gaan hem openknallen en we gaan beginnen. Yes. Eerst is de aanwijzing en daarna is het... Waar is die? Geert is hem nu aan het lossen op volgorde. Maar ja, in principe hoeven wij niet zo heel veel mee te doen. Geert die haalt die henger gewoon leeg. Straks doen we hem naar voren, sluiten we de henger weer af. En dan gaat hij de motorwagen doen. Dus ja, daar hebben we ook niet zo vol om kijken naar. Hij kan ze meteen dubbel pakken. Dus voor ons gewoon een beetje stofhappen. Lekker van het zonnetje genieten. Of niet dan? Ja, suks. Een beetje een drinkje Mooi erbij kijken. en een strandstoeltje Juist, erbij. Ja, stoelen is hij vergeten, zei hij net al. Ik had beter een paar stoeltjes mee kunnen Ik nemen. heb wel een We mooi kunnen klusje voor je. En voor mij? Ja? Nou, vertel. Hoe heet zo'n ding ook alweer? Zo'n, Dat is een schep. ja, bijna. Hark. Met van die haartjes aan de onderkant. Bezem. Hey. Mooi klusje voor jou. Die bezem. Dan zie je hoe stoffig het hier is. Ja. Toch een beetje Dan netjes kunnen we blijven. Wat dan? De cabine? Dat zou niet goed weten. Nee, de hengen natuurlijk. Oh, de henger even uitvegen. Ja. Nou, best hoor. Ik heb een lange Laten we broek gaan aan. laden. Handschoentjes heb je aan. Hij moet schoon zijn voor we dat gaan laden. Het is allemaal zand, man. Die kisten zitten ook allemaal onder het zand. Moet ik hem nou gaan uitvegen? Wel? Oh, een Nee, beetje man. arbeidsintensief We gaan zijn. gewoon lekker kijken hoe Geert aan de gang is. Vol werk. Jawel. Gaat die Geert? Mooi zo.
De enger is leeg. De spanbanden van de motorwagen afgehaald. Die gaan we even oprollen. Dan gaat Geert nog even het speciale werk doen. Met die achterste eraf pakken. En dan mag ik even op de verrijker. Maar ik zag al dat hij een beetje aan het wiebelen was. Die kisten met 3 hoog, daar ging ik niet aan beginnen. Keurig chauffeur. Nou, dat mag je hoor. Even proberen, ja, het druppeltje op. Ja joh. Ja, dat raam is nogal stoffig. Oh, andere kant op. Uit de kust, Geert. Ja, ik kan naar huis. Ja. Rustig aan. Er zitten natuurlijk van die dikke banden op. Dus die stuiteren een beetje. Kijk, daar is de trekker al. We gaan zo mee. Hartstikke mooi. Ik zit er helemaal klaar voor. We hebben allebei een stoeltje, Jan en ik. Jan is de zoon van Kees, die we in Tuitje Hoorn hebben gezien, die het allemaal uitgelegd heeft. Zometeen gaat Jan het hier verder uitleggen. We gaan dus die schubben die ik vanmorgen heb laten zien, die van die bol afgekomen zijn, die hebben ze dus in Polen allemaal gepeld. Dan komen ze terug vanuit Polen en dan gaan ze eerst naar jullie toe, ontsmetten en dan gaan ze hier de grond in Brabant. Nou, dat gaan wij dus doen. Ze komen op 8 centimeter diep en ondertussen dat wij dat gaan doen, dan gaat Jan nog veel meer uitleggen. Wij gaan lekker heen en weer, zien jullie zo. Oh kijk, daar gaan ze. Oh, ik zie het al, ja. Hij haalt eerst weg, een heel stuk, haalt hij weg en die haalt het er weer overheen. Oh ja, ik zie het aan de zijkant. Kijk, hier gooit hij dus het zand wat hij weggraaft langs de machine. Dan komen die schubben precies op een bed en dan gooit hij daar het zand weer terug. Spatzuiver. Zeg je? Wordt die met het vlakpotje afgestoken, afgerond met het laatste rolletje. Ja, kijk, die kunnen we daar ook zien. Eerst dat bord en dan het rolletje die hem nog een keer aan duwt. Spatzuiver. En op welke snelheid rijdt hij? Ja, nu 10,7 km/h. En dat is precies de snelheid dat ze erin komen. Ja, Dat ze mooi verspreid liggen. ook uitleggen. Niet te veel op elkaar. En wat ik begreep al van je vader, dat als ze 2 jaar oud zijn, dan worden ze opnieuw geplant. Klopt, ja. En hoe ver liggen ze dan uit elkaar? Dan hebben ze een stuk verder uit elkaar, dat is niet zo. Ik denk dat we dan overal zo'n stukje ruimte dus. Oh ja, meer grond hebben. Ja, want die willen een grotere bol delen. Ja, Een grotere bol heeft meer ruimte nodig. ja, dat is ook wel logisch. Ja, Dus dan zetten we iets minder stuks van op de jaren. ja. Perfecto. Net hebben we natuurlijk achterop gestaan om dat even compleet te maken. Hier zien we het scherm waar Jan net stond om de laatste bolletjes weg te halen. Dat kan je hier dus allemaal mooi zien. Hier zaten wij. Dus voor de veiligheid supergoed natuurlijk. Hij kan vanuit die trekker ook alles in de gaten houden. En hij heeft zo'n noodknop om zijn buik hangen. Dat hij altijd de noodknop kan indrukken. Dat is allemaal super veilig. En hij kan hier alles zien. Op GPS, welk land, welke baan. En Rens die heb hier ook een zevenbiertje hangen. Ik weet niet of het op zijn neus en snuit is, omdat hij tussen de middag even zijn boodschappen doet. Dat kan natuurlijk alle. Nou, het is hier wel zo stoffig dat je wel een paar keer per dag je neus kan snuiten met een bakstof hoor. Hé. Goeiedag Marie. Ja, komt u maar meneer. Het laatste meetje. Keurig. Kop. Nog een keertje. Hier een keertje. Hop. Kom maar Geert. Ja, ik ben aan het werk gezet. Anders mocht je niet rijden. Rijden. Ja,
Gif. Niks meer aan doen. Ja, hij is aan hoor. Staat hij aan of niet? Ja, hij is aan. Zit ik hoor in de DAF. Hand geschakeld. Dubbele toeter. Samenlandingwagen. Alcoa wielen. Let's go. We gaan. Oh ja, koppelingspedaal. Handrem. Ja, dat komt goed. Nou, we gaan. Dit zijn gouden plaatjes, jongen. Point of view. Met een dikke DAF. Heerlijk autootje. Er zit een naaimachine-motortje onder. 11 liter. 11 litertjes maar ja. 11 litertjes, ja. Standaard hoeveel pk? 440. Ja. En hij is een beetje geholpen. Geoptimaliseerd hè? Geoptimaliseerd. Zeker weten. Ja, 500 plus. Kamelen. 500 kamelen. Ja. Ezels, ja, noem het maar. Geef de naam. Hartstikke mooi. Het is nog steeds lekker weer. We zijn weer terug in Noord-Holland. Bij Bij het ons op de Almo zaak. Nieuwland. Ja, bij de jongens op de zaak. Daar zijn we vanmorgen niet begonnen. Wij wel. Maar vanuit hier zijn we naar de eerste klant gereden. De eerste klant, naar Kees Stoop. Daar hebben we geladen. Nu zijn we weer terug. Je hebt hem op de parkeerplaats gezet. Je mag nog even een trailertje volladen vanavond hoor ik. Klopt. Voor de collega. Piepertjes. Piepertjes. Piepertjes, heerlijke piepertjes. Dit was hem weer voor vandaag. Ik heb een hoop geleerd over leliebollen. Ik hoop jullie ook, want dat was voor mij ook echt hocus pocus. Had ik geen idee van hoe dat ging. En dat het een soort van knoflookteen is die dan weer afgepeld wordt. Vervolgens weer in de grond gestopt wordt. 2 jaar later heb je weer zo'n bol. Komt hij er even uit, wordt hij nog ruimer geplant. En na een jaar heb je zo'n grote bol en dan wordt hij of weer gepeld of als bloem weggestuurd. Ja, super tof. Ik vond het wel echt weer leerzaam. We hebben natuurlijk even op de trekker gezeten, er zelf in. Even op de verrijker gelost. Even heel Dikke veel stof ingeademd, want het was Nee. 1 bak met stof. Vergeet niet die dikke combi-rit hè. Ja, die dikke combi-rit. Maar goed, dit was hem weer voor deze keer. Angelo, super bedankt. Vonden jullie het ook weer een leuke video? Klik hieronder, abonneren. En wat doen we nog meer? Liken, Duimpjes omhoog. alles eronderaan. Reacties. En Zien we jullie de volgende keer weer. bij Een vlog, bij knippie, knippie, on tour natuurlijk. juist hem. Tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken.